Welkom bij deze instructievideo voor het papapparaat Leuwenstein Prisma Smart Max. Dit apparaat kan via de cloud op afstand worden uitgelezen, zodat zowel wij, als uw behandelaar, uw therapie kunnen volgen en u snel en eenvoudig kunnen ondersteunen. Bij het apparaat heeft u een adapter, stekker, slang en masker ontvangen en handleidingen van zowel Leuwenstein als van Total Care. We raden u aan deze goed door te lezen voor uitleg over het gebruik en onderhoud van het apparaat en over apneu in het algemeen. Het apparaat dat u ontvangt is vooraf al ingesteld volgens de voorschriften van uw behandelaar. U hoeft zelf dus geen instellingen meer te wijzigen. Om het te gebruiken hoeft u, na het aansluiten van de adapter en stekker, enkel op de aan-uitknop te drukken om het Leuwenstein-apparaat in te schakelen. Op het scherm verschijnt de tijd. Het apparaat staat nu in de standby-modus. Door nogmaals op de knop te drukken, zal het apparaat starten en lucht met de ingestelde druk leveren. Zorg ervoor dat uw slang en masker goed zijn aangesloten. Als u ook gebruik maakt van de bevochtiger, vult u voordat u gaat slapen het waterreservoir met water. Doe dit met gedemineraliseerd water of met gekookt en afgekoeld water, om kalkvorming zoveel mogelijk te voorkomen. Om het reservoir te vullen, maakt u deze los van de Leuwenstein door bovenop het apparaat op de witte ontgrendelingsknop te drukken. U kunt nu de bevochtiger losschuiven van het apparaat. Druk vervolgens op dit zwarte gedeelte om het reservoir te openen. Vul het reservoir met water tot uiterlijk de streep die het maximum waterpeil aangeeft. Omdat het water dagelijks ververst dient te worden, is een halfvol reservoir vaak al ruim voldoende. Nadat u het gevuld heeft, klikt u de onderdelen weer op elkaar en schuift u de bevochtiger terug in het apparaat. Een duidelijke klik geeft aan dat de bevochtiger goed bevestigd is. Wanneer de bevochtiger is aangesloten, schakelt deze automatisch in. Het bevochtigingssymbool is zichtbaar op het display. De bevochtigerstand kunt u verhogen of verlagen door op de plus- of min-knop te drukken. Als u de bevochtiger wilt uitschakelen, drukt u meermaals op de min-knop, totdat deze is ingesteld op 0. Welke instelling geschikt is, hangt af van de kamertemperatuur en de luchtvochtigheid. Als er veel condensvorming in de slang is, is de bevochtiging te hoog ingesteld. Als het waterniveau in het reservoir te laag is, schakelt de bevochtiger automatisch weer uit. In de ochtend schakelt u het apparaat uit door op de aan-uitknop te drukken. Indien autostart is ingeschakeld, hoeft u het apparaat niet aan of uit te zetten. Het apparaat schakelt dan automatisch in wanneer er door het masker geademd wordt en schakelt uit wanneer u het masker heeft afgezet. Als u het masker afzet en het is voorzien van clips of magneetjes, laat dan het klittenband dicht en ontkoppel de clips. Op deze manier blijft de maatvoering van uw masker gelijk en hoeft u dit niet dagelijks af te stellen. Als u uw masker wel moet bijstellen, doe dit dan terwijl u ligt. Uw gezicht kan wanneer u ligt namelijk wat inzakken, waardoor het masker anders valt dan wanneer u staat. Stel de hoofdband aan beide kanten bij, zodat het masker goed gecentreerd blijft. Het onderhoud van uw apparaat is eenvoudig. Controleer wekelijks het filter aan de achterkant van het apparaat. Als het filter stoffig is, spoelt u het af met water, knijpt u het uit en laat u het volledig drogen voordat u het terugplaatst. Vervang het filter elk half jaar. Indien u ook een witte pollenfilter heeft, klopt u deze wekelijks uit. Het pollenfilter kunt u elk kwartaal vervangen. De buitenkant van uw apparaat kunt u afvegen met een licht vochtige doek. Het waterreservoir dient u dagelijks te legen. Was het reservoir wekelijks met wat afwasmiddel. Mocht u kalkvorming in het reservoir zien, kunt u dit reinigen met een verdunning van 1/3 schoonmaakazijn en 2/3 water. Laat dit mengsel enkele minuten intrekken en verwijder de kalk met een borsteltje. Spoel het reservoir vervolgens goed uit met water. In de bevochtiger zit ook nog een zwarte afsluitering. Deze kunt u uit de bevochtiger halen en reinigt u tevens wekelijks met wat afwasmiddel. Uw slang reinigt u wekelijks met lauwwarm water en een druppel afwasmiddel. U kunt dit makkelijk doen door een douchekop op de slang te zetten. Laat de slang goed drogen door deze bijvoorbeeld over de douchewand te hangen. Voor uw masker is het belangrijk om het siliconen gedeelte dagelijks te reinigen met afwasmiddel, zonder citrusextracten, om vet en vuil te verwijderen. Dit voorkomt huidirritatie en verschuiven op het gezicht en helpt lekkage tegen te gaan. Eventueel hebben wij in onze webshop een zeep, speciaal bedoeld voor uw papaccessoires. Maak het maskerframe wekelijks schoon met afwasmiddel en reinig de hoofdbanden ten minste 1 keer per maand in een sopje met wasmiddel.
Houd hierbij het klittenband gesloten om de maatvoering te behouden en de levensduur van het klittenband te verlengen. Spoel de banden goed af, wring het uit en laat het goed drogen. Wij raden aan om dit in de ochtend te doen, zodat de banden voldoende tijd hebben om te drogen voordat u deze weer gebruikt. Dit raden wij tevens aan voor het schoonmaken van uw slang en filter.